Het is Jure Memmendag en dat is natuurlijk de dag om je mem even in het centje te zetten. Nou, daarom ben wij weer op paard met lekkere taartjes van echte bakker Eddie de Jong. En ik ben nu in Engwerm onderwijs naar Corrie. Zij is opnieuw terug haar dochter Karin. Want Corrie had een auto-immuunziekte. Dat is toch extra kwetsbaar. En in je coronatijd is dat natuurlijk heel vervelend. Ze is een prutte thuis, maar ze klaagt nooit, zei Karin. Dus we zullen haar even verrassen. Even zien, ja, nou hier is de bel, noem maar zo, je moet het wezen. Even zien dat ze thuis binnen. Het is altijd spannend, ik zet dit alvast voor de stoep. Goeiedag. Goeiedag. Is dit Corrie? Ja. Ja, kun je misschien krijg wat naar voren komen, dan kun je wel even zien. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik heb een verrassing. Ja, ik zie het. Voor mij. Voor mij, ja. Dus dat is van hier voor jou bij. Ik weet niet hoeveel ben hij ook. Kwaak, Karen en Harry. Iemand had jou, wil je graag verrassen. Waar denk je dat het is? Ik denk mijn dochter. Ja. En waarom? Misschien Jan ziek ben. Dat denk ik. Kun je daar wat over vertellen? Want wat hij jou precies? Ik heb een auto-immuunziekte. En die slaat op mijn longen. Dat, de 2 jaren heb ik 3 jaar in het ziekenhuis liggen. Dat met een longontsteking. Nou ja. Eerst dachten ze dat het kanker was, maar dat weet gelukkig niet. Dan is de auto-immuunziekte wel beter dan kanker. Maar ja. Het is wel vervelend natuurlijk. Het is vervelend. Burg, vooral heel burg. En nou ja, door die chemokuur, het hier is haast al je voort. Dat valt mij te leven. Ja, want Karen die vertelde dus dat je bent wel heel sterk. Ja. En dat vindt ze echt. Dus ze zei, ja, ze met mij wel eens in het centje zet worden. Want het is heel lastig, nou maar corona natuurlijk. Je kunt maar een prutte binnen blijven. Ja, klopt. Ik waanzin met mijn vaccin hebben. Dus dan wordt de wereld misschien wel een beetje evener voor jou. Dat wordt een beetje beter, ja. Dus ik zit nou eigenlijk al 2 jaar binnen. Of nou nog 2 jaar in 2 jaar denk ik. Vanaf 2019. Nou, we hebben een lekkere opkikker voor jou, mijn naam. Ik denk dat dat wel iets meisje. Dat is een lekker taartje. Dus speciaal van Karen. Van jou. Nou, ik kan er een mooi stukje van krijgen. Met mijn medaille, dus is bekomen, denk ik.